Goedendag. Ja, het weekend staat alweer voor de deur. En we hebben te maken met bewolkt weer. Hè? Er is net ook nevel of mist. En dit is het weerbeeld wat we dus ook heel erg vaak zien. Gisteren was het dus een erg koude dag. Regionaal kwam de temperatuur overdag maar nauwelijks boven de 5 graden uit. En ook vandaag is het toch echt wel een vrij koude dag. Mede ook doordat de wind ook stevig doorwaait vanuit het oosten. Ook hier aan het Markenmeer was dat goed te zien aan de golven dat die wind ook echt wel een rol had in de weerbeleving. Wat betreft de temperatuur. Want die temperatuur die ligt vandaag dus ook wel vrij laag hoor voor de tijd van het jaar. Op dit moment temperaturen zo dus tussen 3 en 6 graden. En in het noordoosten, met daar een matige oostenwind, doet het aanvoelen alsof het de temperatuur rond het vriespunt ligt. Dus het doet zelfs een beetje winters aan op sommige plaatsen, kan ik me zo voorstellen. De weersituatie van dit moment, waardoor we dus met dat vrij koude weer te maken hebben. Een hoogdrukgebied ligt net ten noordoosten van ons, met bij ons een oostelijke aanvoer. Daar ligt dus ook heel veel laaghangende bewolking, dus die zon die krijgt het ook vandaag toch wel erg moeilijk. Misschien een sporadische opklaring in het zuidoosten van het land... Uiteindelijk gaat de stroming in de loop van zaterdag wat meer richting het zuiden draaien en dan wordt wat vochtigere en ook iets zachtere lucht aangevoerd. Mogelijk ook wel weer de voorbeeld van mist, maar overdag gaat de temperatuur dan wel weer omhoog naar zo'n 11 graden. En dat geldt dan ook voor de zondag, dan waarschijnlijk wel iets meer opklaringen en dan heeft die zon iets meer ruimte om te gaan schijnen. Dus dat is toch wel even iets om naar uit te kijken. En nou, dan het weerbeeld van vanmiddag. De zon die ik hier in het zuidoosten heb staan, dat is wel echt maar een enkele opklaring. Want dat bewolkte weerbeeld dat zal toch echt wel gaan overheersen. De maxima zijn tussen 6 en 8 graden. Maar dat zijn wel echt de maximale temperaturen. Het grootste gedeelte van de dag zitten we slechts rond 5 à 6 graden. En mede dus door die matige oostenwind voelt het ook echt wel koud aan. Vanavond blijft die bewolking aanwezig. Temperatuur kan door die bewolking dan ook maar moeilijk gaan dalen. Uiteindelijk naar zo'n graad of 5 à 6. De wind die zwakt wel ietsje af. En in de nacht komen de minima dan uiteindelijk zo uit tussen 4 en 7 graden met nog steeds dat bewolkte weerbeeld. Nou, dan de eerste dag van het weekend. We zien in ieder geval dat de temperaturen een stapje omhoog doen. Nog steeds wel slechts zo'n 7 graden in het noordwesten van het land. Maar elders toch temperaturen tussen 8 en 11 graden. Opnieuw heeft het zuidoosten van het land de grootste kans op een enkele opklaring met nog wat ruimte voor de zon. De wind is wel wat minder aanwezig. Is eerst is dus nog zuidoostelijk. Maar in de loop van de zaterdag draait hij wat meer richting het zuiden. Dan nou, nog de tweede dag van het weekend, toch echt wel iets hogere temperaturen en het wordt ook wel de mooiste dag van het weekend, zeker wat betreft de zonneschijn. Die gaat dus vanuit het zuiden steeds meer terrein winnen die zon. De temperatuur komt uiteindelijk uit tussen 10 en 12 graden, maar daartegenover staat wel dat de kans op een enkele bui toeneemt. Zeker in het noordwesten van het land is dat het geval, dus de paraplu is dan toch ook geen overbodige luxe en bij dat alles staat er dan een zwakke wind uit zuidwestelijke richtingen. Dan naar de nieuwe week. Het wordt wat wisselvalliger. De stroming gaat naar het noordwesten kantelen, waarmee soms wat buien worden aangevoerd. Tussendoor ook wel weer meer ruimte voor de zon. Dus dat is dan wel het positieve nieuws. Temperatuur rond 11 of 12 graden. In de loop van de week dan krijgen we te maken met een hoger drukgebied net ten noorden van ons, waardoor de stroming bij ons toch weer oostelijk gaat worden. De temperatuur overdag gaat daarmee omlaag. Maar het drogere weerbeeld dat keert dan wel weer terug met misschien wel weer wat meer ruimte voor de zon. Een heel fijn weekend!